and welcome. I am recording a little test video. So I've reconfigured the position of the Exit Cam on my helmet. I noticed the other day that the camera was a little bit out of focus, and I blame the protective shell for that. This makes me want to shoot a little test video with the camera outside of its protection, but still attached to my helmet, because I've got the camera out of its shell right now. I have a different benefit, and that's to add an external mic to the camera, so I'm actually talking to you through my helmet. Now, I don't know what the camera does with its microphone settings. I don't know if it's even able to record sound properly like this. I don't know what kind of wind noise you have. I don't know anything. So that's why I'm recording this little test video. Of course, the added benefits come with a downside. If it rains, then I need to stop immediately to get the camera off, because the camera has a little back door, and has a little back door that's opened right now with the microphone plugged in. And this is of course not good. Let me just overtake you. Now, the testing was going along swimmingly until... Ponies, I've got 160 of you in my... I'm sitting on 160 of those. Oh, what's this then? That's a dead bird. However, the bird turned out to be alive. Oh, it's actually still alive. I thought it was dead. Don't get angry at me, little birdie. I mean, now what? It's obviously still alive. I decide to find the address of the nearest bird shelter and bring it there in my top case. Wat heb je nou mij? Ja. Nu moet ik net smoren, dat is een beetje het probleem. With the bird now safely in my top case, I decide to set off for the shelter. Heel voorzichtig aan. Heel voorzichtig. With the stiff suspension of my motorcycle and the bumpy roads on the way to the shelter, I fear for the bird's life. But luckily... Nou, zullen we eens zien dat het nog doet. Oh, dat doet helemaal niet eens. Ja, hij doet het nog. Ja, nog eerst mee beter natuurlijk. Eerst het wel beziekje. Ja, dat dacht ik al. Ik hoor hij allemaal op. Ja.
Hoeft net leuk op me te wijzen. Zou de deur open willen houden? Als u heel even kunt blijven staan, Ja, ja. die mag namelijk niet naar binnen. Oh, Voor een boven. oké. Goeie. Hallo. Hoi, ja, tap maar op. Ja, Hij is ik weet dat ik een... deze zijn... ga even handschoenen pakken. Zal ik hem in de doos doen? Maar even handschoenen, want die... Hij is kwaad. Dus, Oh ja, wel. zie je? Wat is ermee gebeurd? Ik vond hem op de weg ik vond hem op de weg zo. Ik dacht dat hij dood was, maar dat was hij dus niet. Ja, hij houdt me wel goed in de gaten. Ja, nou, hij heeft al een gat in mijn handschoen geprikt, dus ja. Oeh, jij bent heel boos. Zo heb ik hem niet gevonden hoor, want toen kon ik hem gewoon pakken, maar Ga er hierin. hoe bliksem. Nou, Waar had u hem gevonden? onderweg, ik weet even niet hoe die weg, ik weet niet hoe die weg heet, maar vlak na Waskemeer, zeg maar, tussen Waskemeer en Bakkeveen. Ja, super. Dank u wel. Alsjeblieft. Hoi. And with that, the bird was delivered to the shelter. I hope it will make a good recovery there.